Het Vollenhoofs Visserskoor helemaal in Purmerend. Wat is er mis? Er is niks mis. Dat is gewoon promotie voor ons. Wij zijn uitgenodigd door die mannen. Nou, en ik hoop dat alles goed gaat. Het is voor ons ook nieuw. Ja, want jullie hebben een nieuwe cd. We hebben een nieuwe cd. Dat is de 4e. Zwerven op zee. Dat is deze. Dus wij hebben ze nog. Dus maak reclame voor ons. Dan is het goed voor de kast. Hoe komt nou zo'n cd bij jullie tot stand? Want ja, hoe meer mensen, hoe meer meningen. Nou nee, we hebben een dirigent. Echt een super. Ja? En aan de hand van de dirigent met het bestuur worden er, en die leden worden er wat liederen uitgepakt. We zeiden, nou jongens, daar wordt het. Dat is goed voor ons en dat doen we. Er staat van allerlei liedjes staan erop. Op de achterzijde kunt u dat vinden. Het zijn allemaal zeemansliederen. Allemaal Nederlandstalig. En een paar muzikale nummertjes staan erop. Ja. Het zijn allemaal mooie liederen die hierop staan. Maar ja, goed. Uw persoonlijke favoriet? Venlo is een stipje op de kaarten van het land. Dat is Vollenhoven, is een stipje op de kaart van het land. Daar hebben wij een lied van gemaakt en die staat ook op een cd. Dat dragen wij uit als Vollenhovenaren. 600 jaar is Venlo al een stad. En hebben niet idee wat zaken had, maar Venlo als laatste. 650 jaar komt altijd weer boven. Ze spullen het